Dan gaat het nog mee heen. Het verrekte kant wordt, moet ik wel zeggen. Ik hoor het warm in de bus weer. En ik denk wel, ik ben wel onder de indruk hoe het al hier organiseren weer. Dat vond ik wel knap. Ik denk dat nog met dit seconde hartstikke komt binnen. Hè? Wat ik naar Joet mijn makken had. Ah, geweldig. 200 kilometer rijden in 13 uur. Nou ja, dan maar op zijn Nederlands. Hè. Fantastisch. We hebben zo genoten. Je weet niet wat je ziet. En het laatste, in Hilper was het wel zo Justerbaar. Oh, een man, half in het water. En op het laatst voor 3/4. En hij bleef ook nog leven. Ook fantastisch. Dank u wel. Die gedankt. We hebben een prachtige dag gehad. Ik zou het elke keer in oren willen. Super theater!